Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Mobiliteitswereld en Durlinger Schoenen. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Dween Horbach uit Gulpen en Sianne Vissers uit Heur. Samen vormen ze het duo Springlevend. Het ziet misschien uit alsof Sianne en Dween pas net komen kijken, maar deze twee hebben hun muzikale spoor al achtergelaten in diverse talentenjachten en jeugd- en tienerconcoursen. Kijk, af en toe zien we niet elkaar eens. Ja, dat is zo. En we kunnen best wel alles was zich lief, dat snakt zich, Sianne, zeggen ze wel eens. Ja. Nee, maar ja, we kunnen botsen, maar we kunnen nog heel leuk met elkaar hebben. Van het zuiden tot het noorden stijgt nu elk vasteland is hard in brand. Ja, de eerste microfoon in de hand wie ik op de basisschool, ik denk groep 4 of zo, dus een jurk of 7, denk ik. Toen deden we aan het KVL met. Wie het zeg? Sianne Vissers. Wauw, wat een mooie naam. En dich? Maaike Janissen. Wat ziet je er prachtig uit, zeg. Welk liedje gaat je doen? Vastelavond, vastelavond. Aha, nou dat klinkt goed. Vastelavond, vastelavond. De schoonste tijd van het jaar. In het begin noemden we ons de bende van Heur. Ja, en daarna werd het ziek aan de bubs, ja. Het KVL door naar het TVK, van de TVK door naar LVK en uiteindelijk met Dween samen Springlevend. Ja. We zijn eigenlijk ook met de oude zangeres van Springlevend zijn we bijeengebracht en met te doen aan het tiener LVK. Dus toen hebben we met gedaan namens het Sofianum College. En toen is Springlevend ontstaan. Ik heb in Duitsland met gedaan aan. Ik ga op een gegeven moment best wel een soort bescheiden hitje te pakken of zo, weet je wel. Het sting in de lijsten in Duitsland. En toen mocht ik in één keer worden gebeld of ik naar het Slagerfestival wilde komen en naar Immer wieder Sonntags met Stefan Ross. Ze zeiden wel eens gekscherend van inderdaad de nieuwe Heintje Simons of Jantje Smit, maar dat, ja, ik zei zelf altijd, die ben gewoon door Dween, zei ik altijd. Had ik maar iemand om van te houden. En waarom is dat dan niks geworden? Dat hij eigenlijk te maken met op een gegeven moment een managementoverstap, wie ik de stembreuk kreeg. Toen houden eigenlijk zoiets van, ja, ik ga nu eigenlijk wel de monies binnen willen krijgen en het geld willen gewoon verdienen met tegen. En ik heb geen zin om nu 3 jaar te wachten tot die stem weer op orde is na de stembreuk. Dus toen zijn ze ermee gestopt. En dat was voor mij ook best wel een klap. Dat voor echt zei je van ik stop ermee. En toen ben ik echt 2-3 jaar alleen maar gaan zingen in mijn keldertje. En je ziet allemaal geweldig en ik ga nu naar de uitslag. Ja, Dween kwam eerst samen met Femke en ik deed met de meisjes met Ziek en Bubs nog samen zingen. Hij heeft toen besloten om te stoppen en ja, hun ook als duo, zeg maar. Maar Dween wil je wel nog door en toen is er eigenlijk een zoektocht begonnen, zeg maar, naar een opvolgster, zeg maar. En dat ben ik geworden, ja. Sianne! En daarmee is bekend geworden Wat beginnen? wie de nieuwe Springlevend gaat worden. En dan wordt er gewoon We hebben afgelopen jaar op de vastelavondsfinale in Gulpen opgetreden. Daar heb ik zelf op het podium staan janken. Doordat het moment samenkwam. De lampjes gingen aan, het was laat op de avond en het hele plein ging van links naar rechts. Ik zag mensen met tranen in de ogen en toen
Toen heb ik Sianne naar voren gezet in dat stukje zo van ik stap even terug. En ze heeft dat geweldig ingekopt en toen heb ik alleen maar staan genieten. Het was echt fantastisch. En dat deed ze het dan voor. Lief vloei, dit is het moment dat al die handen er ook in gaan. Maar echt allemaal van links, rechts, zingen! Vastelovens secondengeluk, dat gaat eigenlijk over, dat is eigenlijk meteen na de pandemie-situatie ontstaan in die zin van, dat voor allemaal hij je over dat alle evenementen niet doorgingen. En toen zei Bas eigenlijk, waar ik samen met Schreef, Keltjes, die zei van, het geluk zit in kleine dingen en daar hebben we het zo over met een pilsje. En ik zeg ja, want ik heb een zoon gekregen vorig jaar, Luca. En ik zeg van, we wisten toen dat we zwanger waren. En ik zeg van, als mijn kind ooit, als ik dat eerste pilsje met kan drinken, dat is zo'n geluksmoment. Ik zeg, of als huurst dat mensen zich, zoals bij Sianne volgens mij het geval als met vastelovend hebben leren kennen. Ja, precies. Dat zijn momentjes van een blik en daar kan het geluk in zitten. En we dachten, ja, daar moet voor liedje over maken. Het brengt mich compleet van mijn stuk, een seconde geluk. Het is gewoon een soort ambitie van mij om gewoon iets chics neer te zetten. En ook met de clip, dat er een verhaal is wat mensen aan het denken zit. En dat er soms ook kleine verwijzingen in zitten. Dat iemand denkt van, dat herken ik. Maar dan moest ze echt wel even opletten om hem eruit te vissen. Dat er een beetje een dubbele laag in zit. Maar toen werd ik 16 jaar. En voor het feest nooit klaar. Maar toen werd ik 16 jaar. En wat ze zeiden, dat bleek waar. 16 jaar, dat gaat eigenlijk gewoon over dat ze de vastelovend van het begin af aan met Christa, wie dat altijd zeggen met de paplepel. En dat is eigenlijk ook wat over gaat en hoe de clip ook over gaat. Dat in het begin een babytje, zeg maar, echt al op een stond of voor de bezig naar de optocht. En zo verder tot 16 jaar eigenlijk. Hè. We zullen doorgaan, totdat we niet meer opstaan. Doorgaan, ik vliegen op die kist. Doorgaan, en iedereen wil doen wat vastelovend is. Wie bleven voor Springlevend, Sianne? Het leuk hebben samen, onszelf ook niet te serieus nemen. Hè? En vooral gewoon lekker genieten en ook een beetje een balans nu zoeken in privé, zeg maar, gezin en zelf vastelovend vieren en optreden. Ja. Wat denk ik? Ik denk het ook. En schop voor 364 keer is het weer nu of nooit. Kom weer. Hey! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Mobiliteitswereld en Durlinger Schoenen.